Zondag 22 september, Zwarte Pijl in samenwerking met Poes Barbecue, the end of the summer party. De festiviteiten beginnen om 2 uur 's middags tot 10 uur 's avonds. Tussendoor om 12 uur en 1 uur 's middags 2 reguliere competitiewedstrijden. Verder kinderattracties zoals springkussen, sminken, popcorn en een snoepkraam. Diverse kraampjes met barbecue, worst, bara, schaafijs, chips en koek. Live optredens vanaf 3 uur. Onder andere Royal Kavina, Amatare, Draaistong, Unsayere Kavina, Zware Guys en One Man. Entree 10 euro. Kinderen tot 12 jaar gratis entree. Een gezellig dagje uit met de familie. Zondag 22 september, Zwarte Pijl, Prinsenlaan 991, Rotterdam. The end of the summer party. Je komt toch ook? Masa pemba no sheng, begadoti no sheng na tampum fui ala. Wa sweet konaini ina datra uso paramaribo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra fono ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anu tu hei srefi tawe ko nanga u egi siki wagi komitio. Te abon fanuru, you kan kara concluti 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na un sorbo. Suriname altijd dichtbij, je sap vato, in Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, vaderland. No hoor not loop, tambri binu srefi, una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Ja, Bradangas, jouw Nebaka Cultuur TV speciaal voor jou. En natuurlijk, toen we president is het special. En weer vandaag hebben we in de uitzending niemand minder dan... Beta, welkom hier. We staan hier op de Westkruiskade, het Oude Westen. En vandaag gaan we weer een lekker babbelen over de gang van zaken daar in Suriname. Natuurlijk ook Nederland, van Sandif Takiwe Taking. En zo niet dat we Habra. Goed, hoe gaat het verder met jou? Nou, I go. Volgens mij start met bige barala desmada penasrana wan bigi odi. Isabi toch? Vandaag zijn we niet in de studio, Tido Snappa Dorosi, de studio weer doen we anders, Isabi toch? Dus ja, I go, midday.
midden. Mooi, blij om dat te horen. Goed, gelijk met de deur in huis te vallen. Jongens, Sanep zijn ze naar Albina. Jongens, Sanep staat grondtapij zeki. Want we zagen het een en ander daar los Sanep staking, die dat. Brunswijk schreef Beko even te pas. Ja, voor man. Heb je het een beetje gevolgd? Oh, ik heb de hele situatie zo'n beetje gevolgd. En ja, het is terecht. Desma ik protesteer. Want if wat er nou deed, desma tak de moest was naar Liba. En te de man was naar Liba, des ging ik kras de man. Ja, wat er nou deed, fire nou deed. Wie zie je bij ons zijn, je bij ons met die slaap. Is dat vaak kondre trangak ba asane go dape insrana. Dus if je want bij ons met die, je sla met die op inoma ook to ametief desma pori. Toch, dus ja. Dus terecht, tak desma protesteren. Ai. Maar weet je wat ik kijk? Mijn kiesbriefje toch, mijn bel, zin dat ik cultuur stel de vragen die zie. Wat de vraag dat man stel, anomita kina want je actie of de man dat kon man zo de carrière. Of de kon man drop hè. Actie zei de nikeri wel te de man go staak de man kies sa de wani. Albina de man staak, maar de man kies sa de man kies. Dus de man go protesteren naar Albina. De man sa protesteren naar Albina. De man no kies next. Sa de man kies in a school to de man kies na de man tapu. Samoro. Next. De man no kies in een resultaat no bereikt aan want to kori nieuws, kori na isap tito tak we gaan ons best doen om het te regelen, om dit te doen, om dat te doen. Maar dat is ook alles, isap toch. Maar verder de man nog kies next en omtrent Nikeri. Luku Nikeri, de man is ja zo tak array sector nou een belangrijke sector via economie fusranang. Omdat dat per productie vindt plaats voor Alisi en de man dat produceert Alisi qua buitenland. Dus alla deze de man dat protesteert dat Alisi no prani of Alisi no produceert of paddy no verwerkt. Nou om een miljoen lassie dus waardoor midden dat a president die autori dat moro prioriteit maar voor de eerlijk als aan dat nou min of meer zo mooi want even goed Ibeka doet dat ook toen aan desma voor Albina nanga kotak vanuit het oosten voor tijdens maar tak hier en spanu nu de me opdracht van machine gistro moest door Albina of Mungo of Pema hoe doe moeite met een machine door dape ai. Ja, maar dat zou toch in principe moeten kunnen, want dus maar, hoe lang zitten ze er al met als een probleem die zie? En dit is niet gebeuren. Moet je snel actie ondernemen, want je ziet dus maar atibron, want minister zei hem wat ze tegen ABOP hebben, want misschien de man bij de vraag aan Ishi. Dus meer begrijp de man te de man tak de man nou aan ABOP moro als het ware, omdat zei de ABOP nou een partij dat is meestal de grootste groep binnen de ABOP zijn de boslandbewoners en dan de man dat het dan moro furu in Albina. Wel, Albina op alle bevolkingsgroep, Albina op Hindustani, Jampanese, Ingis, Nesi, Brashon schrift dat het tegenwoordig, alles aan de Albina. Maar de aanhang van de boslandbewoners is groot binnen de ABOP. Dus de man dat wraak, en dat zei hij ook de UNO-VP, onze vicepresident, toch, die van koning Bravo de eerste, is dat weet toch, amandat naf Mungo tapu Mungo Albina amanafa oosten namang kares ref konuf marwina is dat weet toch, dus mi vind dat amambe kan doen moro voor moeite dat in Albina voor je hebt desman nanga den probleem want zo als je ook tot dat amam brada na directeur of EBS dat fa ama kan go tegen desman dat petak Mina man disi de man vrij money. Ama moest be bella man brada ter stond tak faga brada. Sayuma betekent nu de gimija isabito, maar dat is niet gebeurd. Dus ja, terecht is maar de boy barbugi amang isabito. En me tak tu amano be verdragen je ziet tak amano be vinden leuk, amatak na want to smoke man, want to this, want to that. Maar u vergeet want santo tak die president Santo Kika Holland. De man bar om een boega, maar er nog gewoon boe. Wallo verniederende uitspraken de man doe, isabito. Atak amang gwes via Bacadoro na Bacadoro schreef desma besnap wakta man. Isabito, de man pede man bar boe morogama, de man bar boega na onafhankelijkheidsplein wan listap wan minasap wan Facebook de dapena onafhankelijkheidsplein de man be bar boega man. Dus de man bar boe, maar
Maar hij gaat er gewoon mee om. Isabi toch, hoge bomen vangen veel wind. Dus ja, waarom kan onze VP dat dan niet verdragen? Oké, wat Bakade daar man, die want sprak even, heb je dat ook gezien? Dat allemaal contact jongen Samsa Bakade. Nou, mijn volgende toespraak, omdat eerlijk gezegd, me gewoon persoonlijk met tak van Sande, no de uno din studio, dus na, die de we tak de san prit pang, je we tak van de Sande, gewoon persoonlijk, me want de man go snel. Je want de man go snel. Ja, de man go snel. Sranango achteruit, Sranango valk achteruit. Asane go in Sranan, de man ligt op dat pe. De man ligt op. In Bloekboon tak if da Holland is en money go Sranan tak de man no guanga you money. De man er roof desma, de boy er roof desma dat pe wuri de man raken gekneveld in de man osso. De man er verkracht. Dus a criminaliteit dat pe asane go ano tak de boy no wan tak de boy roof omdat de boy na rover maar so liste optie no de boy e de espantu isabito daarom met tak he doet terecht tak de boy albina tak de man dat go protesteer want de man bekat actie van hey mi no go protesteer mo go roof mo go harketi of mo go serlai of mo go shwari of sama de man ko omdat de boy me firengi de man ere ai. Ja, luku asana isabi toch. Teisi linksom asane jepi dat je go rechtsom. Zo voor wiki want to sma en dan lek va Nikeri binnen 1 dag. De man kies den sani, de man kies den tori. Asan atu zeggen meki binnen 1 dag. Zo hadden we ook gehoopt dat die ja Albina ook toe binnen 1 dag bij man. Met dat jongen was het atori atori waga. Maar goed, we jumpen. Tewe go morofara. Hey, fatori waka. Tori voor ama sabe ik mon kippenhok dat zei. Heb je nog nieuws voor ons daarover? Oh, ai, no, ama dat de bouwen kippenhok rustig godoro. Ama naka kapotik ba isabito. A minister voor OW besen wan briefie wel ga man tak somi be koyere tak a minister voor OW via wan deurwaarder besen wan briefie ga maar niet lang daarna dan APG haren schreefie puro uit wan zaak sabe abbetrekken na wan tori voor a minister voor OW na de dus als het ware minister nou mag tek nou een zaak moren voor maar nou mag start nou een zaak moren namens de stad. Hou maar ten goede mi aan een jurist mi nou een econoom. Dus ja, dus als het ware de malusa maar bij die wan imshen sotak regeren bij die wan helikopter. Da VP bij de piloot. Is dat toch? Atra co-piloot bij de president. Dan een minister bij die maar een helikopter. Bouw stort in dat de man trapa minister gua grond na een parachute uit de helikopter. Dus zo als aan ipsa, dus aan mij bouw rustig vingo doro. Dus als het ware de man met een fado. De man lusama, de man op abama baka ina wandis. Ja, want je ziet dat de man start een procedure tegen de columnist, Star News. De man had dus recht puro, ja toch? Dus voor go naar rechter, want de man tak jong. Kolibatori, ja. Had je ook dat gezien? Ja, ik ben lees. Dit zijn het wel van pedema betak van Kolibatori, toch enzovoort. Maar dan ben je toen interessant, Gimme. Ai. Oké, mooi man. Vandaag was ik even op Schiphol. Ik ben van Wakadra op Schiphol, weet je. Om mijn man, moto uit Suriname kon, jongen. Dus daar mijn interview. En toen man die man, en dan mijn heren, jongen. Echt, de man tak, jongen. Sang, alibi tranga. Dan zou je niet begrijpen. De begin maar top. De tak, jongen, het gaat. Maar de man drapa, ja, weet je, de man zei ook dat ik normaal. En ik go, een verschil. Zuma, je solliciteren. Politiek, je wil weten. Tegen politiek moet je ook kunnen liegen. In Mali, je know, maar ja? Of je moet zeggen, ik ben vergeten, ik ben mijn geheugen kwijt. Oh, dan gaan we aan die. Want je lukt gewoon het interview. Want toen had hij de man, jongen, alibi nego, alibi tranga. Maar zo maar ik ja, ik go, de man naar lok toe. Van je chat hoor, dit. Boy, de man na lok toe sa etang dat hij go. Tuurlijk, de man vindt dat hij go. Want zij de F de man op gold credit card. De man op first class ziektekosten behandelen. Even if op chie dat na fi boeken wan chartervlucht. Ik ga Holland of ik ga Cuba of Colombia of ik ga checkie gezondheid. Je go shoppen op kosten van de stad. Je hebt alle de privileges. Wie natuurlijk, je tak dat ook go ai. Isabito, maar dit man na grond de leerkrachten voor mij. De mij vieren. De alleenstaande moeders vieren. Mi man, hey.
vaders, utekun verantwoordelijkheid toe, unogo gide smap chimbere, da ulip desma vervolgens in de steek, uteku verantwoord toe, leki pa. Isabita, want asane tranga gide moeders dape nasrana, maar behalve dat ook toe de verpleegkundig personeel vieren, ook toe de schoonmaaksters vieren. Desma gewoon zat dit op de overheidskantoren, gewoon de normale ambtenaren, salanti, tekpotindis. Desma dat de vieren ook toe, maar allemaal vieren. Isabita ook. Dus minusap, op basis waarvan de man het doen een uitspraak voor tak van I go. No, asane go ere. Monetair asane go ere. Tapa stratis asane waka. Ai. De nieuws kon ja, dus veel goede comments van de zijn mijn pichu, de mijn takje jong als een nee waka, je loopt ook al lezen toe aan dus maar wang in een ziekenhuis of onderwijs, maar zijn lerie technicus, de man dat er veel lang we nodig, de man takje jong sang, aan die binnen maar goed, laat dat even. Hoe gaat het verder? Samu psa in een kondre nodig. Dat de man kan wiki, dat afvallig bij gastrati, als een negepi. Samopsa, dat de man kan begrijpen, jongen, is een verloren strijd. Nolo de afvallig na gastrati moro. Afvallig nam gastrati moro. Us door rustig voena oso uter de day utellen af ubegi gado. Uwakti 25 mei 2025. Ugo stembus, u stem wanda na verkiezen dat u stem. En terwijl stem, dat sap gisuma stem. Isabi toch stem, giwa maar een kans, geef nieuwe leiders een kans. Laat nieuwe mensen komen aan de macht. De oude politiek heeft het land altijd achteruit gebracht. Bepaalde mensen hebben wel moeite gedaan, bepaalde leiders, maar asan triest dat een situatie dat triest. Jong, we tak over bepaalde sani. Mesje sani. Abrochi over Parakreek, no? Na highway. Abrochi kies wan biggie olo. No one beslissing, no one maatregel, niks. Abrochi op wan biggie olo. Eén ding waarin de staat Suriname heel erg goed is. Na flonko harde die lenti, do soet wan tiki pot ina olo, do pot wan banti tak dapo na magre. Maar if you no look boom. 3 jaar asan deso ete, 2 jaar later asan deso ete. Une denki innovatief, une denki go vooruit, we denki zo in hokjes. Isabito, we denki in hokjes, we denki etnisch, we denki tumsi voor politiek gekleurd. Une denki go tak, isab sa één richting op, we gaan het land opbouwen, dit is mijn visie, die richting wil ik opgaan. Niks voor dat die politieke leiders onderling en fetanga desrefi en bluff desrefi op podium. Maar isabito dus, met taking, one mindset moest, one mind change moest koeren, of one change of mind moest koeren. Ai. Maar is dat zo niet? Waarom maar is dat bijvoorbeeld, olo de ja bijna 3 maanden, 4 maanden, 5 maanden, want toen man sab dat olo drapen. Bijvoorbeeld, minister kies bericht van hey, olo drapen. Dat, maar moet je opdracht of opzichter moet je opdracht, dat moest je snel. Als een kan je man keri, no zo, zei de als een moest dan zo lang. Sana probleem. Dat anepsa, want waloman de, waloman is roko, waloman roko, sana dat olonoman tap snel. Demo bige tegi wan sanitak money no de. Mi etake regering go tek amoni pe amoni de. Ala de mananga de bigi vrachtwagen. De man sa harde bigi uit de blok tapa passi. Pura wie gebelasten na de ma anu. Mek de ondernemers pai kosten voor exportera udu. Pura money na de ma anu. Julek regering im abdekati tok. Voor go sleutel na de wetten voor unu tok. Voor go tak van de man is op pai belasting. De man is op pai belasting. Isabi to je gaat het, hoe zeg je gaat het onderbouwen in staat. Maar dat gebeurt gewoon niet. Het gebeurt gewoon niet. We denken, dus dat me leg je uit in Suriname affisie voelen, una affisie of affisie voelen, chatu. Isabi toch. Maar pura money pe amoni mus man teki. Isabi toch, man non teka money pour moro na arme volk, na de leerkrachten, na de potisma. No. Pura money na de biggie ondernemers. De man mek de man pai vermogensbelasting. Mek de man pai wegenbelasting. Luku sa de man do. De man mek dem passi. Duku mogi wan tori. Afwasi west passi tok. Apassi gwa apura. Alleen ten dat im luka passi dat fa passi bed. Maar alla de ondernemers say rei udu tapa passi.
No af de man, no af de man no ma do moeite. No af de man ma bundle onderling ta lukuno. Wo pot so wan money, wo yur wan greeder mek a greeder kom mek ma kraba pasi ku bon chilateri tapa pasi. Next. De man na rei no mo rei. Pura money, meka money, sengwe. Denki de ma igi saka. Maar de man denki tak faf de volgende generaties. De man denki so fara de man denki nu de tak mim aba paisa, mim aba money. Isabi tok a kupila mus meki en te dat meki da mi boomba. Nou precies zo de man denki. En mina ma tek de ma kwalijk ook toe. Want als onze politieke leiders het voorbeeld moeten geven. En zij het voorbeeld ook niet kunnen geven. Ja. Deze heb ik ba. Nou, snap ik wel dat de. Maar zoals we zien mensen daar in Suriname, waar toeristen gaan komen en ja, passie moest maken, de passie moest krijgen, de passie moest onderhouden. Want we krijgen ook zoveel berichten en we kiezen om mijn mails, de mijn bel, taki jong. Saipsa na volk uit dat pressie dat of onus refi na bewust worden dat uno idem batra plastic batra in gotro aan de sanati. Dus hoe kijk jij daar tegenaan? Ik heb u af de interview met Takenkba. Volk ook toe de burgers van het land Suriname. Ze moeten het land ook proberen zoveel als mogelijk netjes te houden. Je kan go bonk batra in fisti gotro. Isabito, je kan bonk batra go in kan solliciteren een hair wash machine. De maar een bonk in gotro naar de zand. Maar laat die ook toe. Naar je verantwoordelijkheid ook toe. Die prullenbakken, plaats genoeg prullenbakken in onze binnenstad. Laten die prullenbakken op tijd opgeruimd worden. Zet een nieuwe vuilniszakken in die prullenbakken. Isabito, laat het vuil op tijd opgeruimd worden. Dan je ziet dat ook toe. En die informatie, Isabito, ik vond dat een bevolking staat 75% naar analfabeet of laaggeletterd. Die chara voorlichting kadoro in verschillende de talen, alle den talen, de dialecten, ik kom voor instellingen, ik asan dringen door tot de man. Maar als je tak informatie schrijft vanuit het top, ka grong, informatie de niet heel, informatie weinig, isabito, im tak nanga desma, im so desma van hey het ka anders, en jullie regeren, je moet het betere voorbeeld ook toe. Nou, zo is dat helemaal. Voorlichting, zodat men begrijpt van voor Chara Kondregwa hei, ja, begin onderzee toe, onderhoud, afis, jari na visie toe, onderhoud na wacht die land toe, doe wat je kan. Er is zoveel te bespreken. Tori def taki, hè? Laatst, wat time jongens, amambe wakastrati, gewoon, abede netikba, keti harpuru, maar aan een vrouw of weet je, wamang, amataki gewoon wamang harmi keti. Dus anatrobi if you na man of vrouw sang. Anatrobi de boy orufi. De boy orufi dat make me etay de ma eerlijk ook tot ak lukono. De man orufi. Isabito na yuketi iro kotra af ba yuketi. Maar tek wan san fu bescherm je ook toe want a criminaliteit dat ai tek wan tempo en asane tek wan trouwende. De man te de boy ko ini oso de man shi you lek vrouw don. De man wan verkracht you me man. De man wan roof you, de man wan knievel you, de man wan mishandel you. En suma e garandeer you tak te igi de man a kluis pe amoni de tak de man nog kier you. Zo erg is het nu. En wat gebeurt er was in onze politieagenten zijn op Facebook. Dat ze de man doen, de man make mooi snap. De man de one deel van corruptie doen moeite, maar ook toe de man dat ik tegen persoonlijk ook toe sami mek me naar een bepaalde school toe dat pe instranang. Isabi tope de man pers me, je want verkeersactie tak de man one money voor me. Ja, tuurlijk, met tak vast de pe de man pers me, pe de man be one money voor me. Ai. Skoutu. Ana nep skoutu. No, nep skoutu abe de one lockdown, isabi tok, abe de one lockdown. Maar ja, me begrijp de man ook toe, want ja. Salaris de man lagi toe dat meki. Ja, salaris voor de man lagi. Alla de man vieren isabi tok. De man vakbondleider doe moeite wel. De man de vakbondleider voor de andere overheidsinstanties. Adjes lek de man dat in ja chow men nang land samen. Ja, maar je gaat ervan uit, de man leg gewoon eet af. Isabi tok, de man doet de zani. Deze schoten moet je je veilig voelen, toch? Zo zie ik het ook. Ja, natuurlijk moet je veilig voelen tegen Skoto. Maar mij attack persoonlijk bij de man bezoeken pers me af. Ai, want de man bij one money na me. Bij de man COVID tijdens een lockdown. Dat nou aan de geval leren. Maar ja, mij ben sar de boy ook toe. Want ja,
Je sap vast aan zijn betrangak ba altijd, maar ja, last dan nu. Ja, ja, ten kontranga, maar hoe kijk je wat man bij de, maar dat jongen, eigenlijk is op Amerika wel man, het chagong, if je haalt die vergunning, je mag op een wapen in huis. Van je jaar zit je kan was statement van jongen, kan de wapen schrijven of zo, van je jaar toch dat. Luku, ator dat hij mi essentieel kwam boontori, maar het heeft zijn voordelen en het heeft zijn nadelen. In een mango gi alles maar wangong. Want dan even is op verantwoordelijkheid bigi, wan familie, wan chin familie debat, wan discussie. Atrama haar gonga mij zoet zomaar of zo. Dus liever niet. Mi vind dat gewoon dat lanti moest lukken de scout toe moro boon dat de gewapende matten laten ze equipped zijn, laten ze genoeg middelen in huis hebben om te zeggen van wie te wan melding ka in se weer rijden direct gide man boom boom wagi en de scout toe ook toe zijn molde wagi zij vernietigd de wagi if man vernietigen wagi in pure uit aan salaris laten er regels komen. Isabi toch laat Suriname een land worden van wet en recht, law and order. Isabi toch mek asan dat kon. Dat is ja discipline ook kon. Het gaat even duren aan overgangsperiode want je squala ode, maar ook kon. Het gaat komen. De politie is onze beste kameraad. Ja, dat na gezegd daar, maar meer naar de eens aan dat. In de eens. Oké, natuurlijk, overal heb je goede en iets minder goede. Maar dat heb je van mij overal. Ja, dat heb je overal. Maar ik vind me een grove schatting. Wel eens, ik ga je een scoutbureau, ik ga je een scoutbureau daar. Inspecteur heeft nog best afgesproken aan een computer van mijn type proces verbaal. Is dat toch daar? Is dat wel laat dekba? Natrutori. Anos pantori, natrutori. Jongen, dat is aan die zin. Je maakt dat aan mee. Oké, dan gaan we van zaken. Je hebt de actualiteiten gevolgd. En zijn er nog dingen die je zegt, jongen, heb je iets gelezen, heb je iets gezien? Dat je dacht, jongen, dit wil ik nog even zeggen. Boy, er is zoveel wat je wilt zeggen hoor. Maar ja, het lijkt net alsof er niet geluisterd wordt naar het volk. De man lijkt me, zij kon je naar media. Je hebt alle soort trauma's, zij kon je naar media, zij taxan ook toe. Wat je lijkt, Lantine Arki, de man lijkt, Isabito lijkt, Lantine Arki de trauma. Maar if Lanti je lijkt leiders, if toch van konre, if je beweegt op een mata, je go in een veld. Dat tegen me, if event tak, I go boom in Sranang. Isabito, denk je boom. Isabito, look a kondre is zo, hoe zet de pomp gemalen, dat hoe doe moeite. De probleem met een probleem sabe de SD of vorige week, een probleem sabe de al langer gaande, maar de regering, de vorige regering, doe moeite, het is voor lukus zit de sanet, maar die regering is nog doen niks, nou een pokoe, eerst sabe begin de vorige regering. No vorige regering, Nino Sapmoro sadema sanatra slogan voor de man. Maar no, asan nego man. No, asan nego. Mi arki de berichten asan nego. Vroeger had je Suralco. Suralco was vroeger de, zeg maar, de huishoudpot van Suriname. Money valuta bekon via Suralco. Maar nu heb je moro bogo money eko ina kontra. Vroeger had je op Suralco. Tap san sana me draai no, sana I draai tap go to tap do tap disi tap dat is boep. Maar toch aan nego. Jongens, Ranang kan draai tap go to kan draai tap watra aardolie, aardgas minosap samoro. If de leiders voor UNO na zwakke onderhandelaars, de leiders voor UNO, de mij stel, de man schrijft op like bedelaars. Eigenlijk bedelaars, de man snap trangatak, dat de man kan tak van, wat kan jij voor mij betekenen en wat kan ik voor jou betekenen? Is dat beter, als je like UNO na sakafasi, begitak, alsjeblieft, help no. No, de man trouwens zijn geen sterke onderhandelaars. Wij Surinamers of bepaalde leiders van ons, ze zijn geen sterke onderhandelaars. Is dat beter? En dat ik tak, ook toe de wetten, baka go sleutel naar de wetten, mi man, sleutel naar de wet. Die nou wetvoorstel in mekasang parlement ko debatter over het tori dat Yoshi e verandering no ko even staatskas no vind more money. Dus toen de man gewoon onderhandeld kotaki. Zijn ze al gauw blij met een 5% en 10% van totaliteit? Of hoe zit het? Dan breed je de man breed ik maar even 10%.
De ma britik ba de ma fe wan 10% voor 18%, 5% ik wa de ma in de ma egi saka atra 5% ik kon a regering, ik kon a staatskas en dan wordt dat weer anders verdeeld onder friends en family. Dus ja, als een corruptie begint dat in een controle, a corruptieschandaal. No man, als een erg. Als een erg solliciteer door een pressie toch me man, de ma je vier share. Je vier chance man no lop so te tak de sandis ma solis tes ma actie tak Suriname ja de ma actie mi tak Bouterse Santoki dis dati on Brunswijk isabito je beweegt op het veld. Je vier chisere je wan wins van je wan verdedig akondre altijd want mina ma altijd me verdedig akondre. Me altijd met tak yes beautiful country maar me mooie maar de feiten zijn ook op het net. If you go Google wat is het BBP per capita? Is je omenik ba isabito die zet een salaris om voor leerkracht een docent om in euro of in US dollars uitgedrukt is een lachertje isabito maar dus altijd zo maar verdedigen kon je moest het tak desan van desan de ja en die de misschien vergeet op keuze die tak heb keuze die de mi vergeet keuze isabito omdat orsi asanego asane goere de mij ligt op dat pe mi wamana sami begwa skoro isabito wamanga ma begwa skoro vanaf AMS eerste klas AMS wama sabe de mi brada isabito manga ma beteke sama afas van man dat ligt me op ook toe maar aan de andere kant zei dat maar ligt me op ook toe omdat a financieel systeem is er na klem zodanig dat allemaal nu de et denki de schreef tak ef mi ka kirdis ori poti mi sakada mi ka lip nang etanga tumu later isabito allemaal is sukuf graag dus amoril verval bigi dus als het ware gelegenheid maakt de dief. Gelegenheid maakt de dief. Ja, ook toe, maar in een geval is Amandis wel bij een professioneel. Ano ben, Amanda een professionele oplichter wel. Maar a consofara tak Amanak misrefi, begrijp je toch? Dus je moet scherp blijven. Wie zoeken, je scherp. Im scherp, uno sen money go so maar nasrana tak ay mango bouw of mange ser jari of no. Want we fuck up dem out take money u de alert u sapsa we u take koni u no sen money go so maranga de sanat ai. Oké, we begrijpen toch die zei wallo maar tak oké. Want ben lazy de mijn zin brief dus mijn zin wallo sanet taki one de vraag bij de jongen. Jongen we weten het ook niet meer want verkiezingen kom. Maar tap zo om stem want hij go stem. Tap de service maar hij go stem baga. Want we de mannen saptra suma op de man tak jongen. Ik weet niet of ik moet stemmen want de man zei je China, dus man zei hij poest de café bakken zijn die oude mensen weer de oude garde. Dus de man tak jongen, mine shishi nieuw visie die dat dus ze weten het niet. Ja. Me begrijp dus maar als het moeilijk voor me kwam boom keuze maar in elk geval dit niet meer. Dit niet meer. Geen geel-oranje hoor. Geel-oranje, no, dat niet meer. In elk geval niet meer. Aweri. Oké, want we hebben gezegd, Utak Abetse. Maar zijn er ook leuke dingen in Suriname? Bijvoorbeeld, de jeugd. Dat geniet van Kondre. Genieten ze. Look, in de safari jeugd, gononude. Maar jij bent een van de jongeren. Krijg je berichten dat we gaan s'avonds uit en we kunnen gewoon naar huis rijden om 3 uur in de ochtend of vasanego? Boy, eerlijk gezegd, a jeugd zag je niet op de fasie en a jeugd schreef je, komt dat in de goede niet nagesproken. A jeugd schreef je, ano allemaal en ik den toemsi druk naar a politiek. De man het ja ik bemoei me niet met politiek. Maar if you ne bemoei naar a politiek ook kon bemoei naar you. Is dat weer toch? En voorbeeld nou de a jeugd. De jeugd, men is niet meer bezig met de jeugd. Look fossi, kimanten voor mij, dat kerkje bij de bezig, je daar kerkje, je daar bijbelles. Of je nou daar kerkje, dan een padvinderij, van een padvinderij, dan een buurthuis, je daar een club, je doet een boel, zo we playbal. Maar als je voor nou na iPhone, de mij look,
De mij look of play game, de man wan go chillen, de man wan go tapsi, in alla de dansi, de man wan de man wan dansi. Ayuch look out tak, hey biggie wa give me one rij. Maar ayuch nou want don't denk tak, hey een goede manier, een positieve manier om te zeggen van hey, wat ga ik doen om aan het geld te komen, om mijn doelen, om mijn plannen te realiseren. Nee, men geeft ook niet genoeg voorlichting aan de jeugd. Is dat toch? En onze leiders geven ook niet het goede voorbeeld aan de jeugd. Dus ja, maar jeugd wel kan genieten. Dus een deel van de jeugd wel, een ander deel niet. Dus, maar zijn wel dingen per je kan go disco de soort standaard de R&B sani de go tiki fatu. Ja, ik zie me wel valk mooi sani want boy. Mi de eerlijk mi nou maar mi ne go discotheek nooit mi go discotheek dus mi no sap mi no maar tegen if de standaard sade de mij go buiten de stad de standaard sade. Maar mi ne maar zeggen niet mi niet. Kan je ook met qua item daar in Suriname? Kan je de Bank voor Cultuur TV daar in Suriname gaan, Lucas? Wat doet de jeugd tegenwoordig daar in Suriname? Wat zijn de plekken die onze jongeren daar in Suriname doen? Mensen van Cultuur TV, je weet het. Plaats je comments daar en hou het netjes. Hou het netjes zodat u kan behandelen een vraag voor u. Tralis baga. Ja, dus dat Tori van deze week. Wat Tori deed, hè? Boy, no wat Tori no deed, hè? Na gewoon, mi wan bardes, ma wan stand up en asranan tak. Hey, u abu ede, u no go stress, u tam begi gado isabito. En u abribi, u no srefi, u no give up. Misap taka tranga, asan tranga gi alamang. Isabito, kumisi da Europa, ma ya familie da penasrana, asan tranga, u tuan, u no west danga prakseri ja, tak sang. Maar uta do moeite, uno give up. De jongeren, ugwa scoren. Even abba gelegenheid voor go ugwa scoren. Want die mi ben moro jongen. Isabito, mi etak fasande. Want masano gwa scoren in een Libi. Sano gwa middelbare school vooral. Als maar dat nog geniet van jeugd. Want de middelbare school, toch, zijn de leukste jaren. Dus de jaren op de middelbare school zijn de leukste jaren in je leven, geloof me. Dus onze abba gelegenheid voor Guascoro. Maken jullie er gretig gebruik van. Doe jullie je best. Meisjes. Isabi toch de vlinders in jullie buik. Isabi toch op deze leeftijd. Alla boye raken verliefd op uno. Elke jongen wil op deze leeftijd voor de rest van zijn leven met je blijven. Maar je diploma, dat is belangrijk. Je diploma, Isabi toch, denk aan je nageslacht. Misschien hebben jouw voorouders het niet op de juiste manier gedaan. Maar dat wil niet zeggen dat het bij jou ook zo door moet blijven gaan. Dus denk je diploma, zoek het hoger op de maatschappelijke ladder. Believe me, because education is the key to success. En geef niet op jongeren, want het geheim van succes ligt nog steeds in het doorzettingsvermogen. Wauw, mooie woorden weer van Peter. En natuurlijk, ulop takangama sibika. Zo lees je, maar kan je van leren. Maar ook toe, natuurlijk zo lees je, atika je bromtje zo'n beetje verhit raken. Omdat je ziet dat jongen. Als je zegt, wist van je tak je aan de wango. Dus zo lees je, je wat Peter. Ja, zo lees je moest het tak desan van desan. Die altijd in een de tumsi formeel toch. Maar ja, met bardes maar dat pas eraan wan odi. Sabi toch? Nanga dis dat we horen tanga jam met baru wan odi. Mooi man, thank you weer voor deze week. En mensen, blijf afgestemd hier op Cultuur TV, speciaal voor jou. En natuurlijk, als je op een vraag zin kon. En wij van Cultuur TV gaan voor jullie op pad. Heeft u een bedrijf en wilt u die graag bij ons promoten? Natuurlijk, wel naar Cultuur TV. En we zijn er weer voor jullie. Goed, bedankt voor het kijken. En tot volgende week. Bye bye, zwaai zwaai.